Vrije of een vrije man? Ja. Vrije is dan een vrije man. Ja. Dan een vrije man en een vrije man. Hallo meneer, zoek je wat vrije man? Ja, ik maak zo ook een video hier in jou en ik vraag je de meesten op straat even een paar vragen. Ja. Maar ik wil het vragen, want ik zie jouw fiets nou, ik voel een bijzondere fiets en ik zie een plaatsje, wat is het? Wat is het? Het is een soort, ja, ik zeg ze, een elektrische scooter. En ja, zonder trapers, een fiets zonder trapers. Ja, er zitten ook trapers op, dat viel me niet opvallen. Ja. Dus het is één wezen, dus nou ja, eigenlijk dus een beetje invalide fiets, zou ik eens dat zeggen. Maar dit is specifiek voor mensen die wat invalide binnen? Ja, nou ja, iedereen kent het natuurlijk, is het een keepje, maar ja. Het is wel makkelijk. Ik zou straks zeggen, is dit nou na de fatbike krijgen we nog misschien nou, dit? Deze dus is ik net te krijgen dus bij de fietsenmaker, hè? Oh. Jij nog wel? Bij, ja, hoe heet het ook alweer? Het zit er... Vegro of zo, de Vegro of iets ook? Nee, hoe heet het ook weer? Dat is dan ding dat kun je hulpmiddelen bestellen. Ja, juist, ja. Daar, ja. En het is alleen dus bij... die zit in over het vek. Dus naast die quickfit. En hoe werkt het dan? Want ik kijk om een knopje drukken en dan gaat het vooruit? Nee, ja, oké, die moest hem wel even aanzetten. En dan zitten er 4 standen op. En hij zit hier in een gashendel. Dus het is wel iets speciaals. Ik zie op een camping. Dus bij die hier staan. Dus ik denk, verrek, dat lijkt het me wel wat. Ja, je hoort heel naar de traap en hier gewoon, dan krijg je een brommer uit zichzelf, gaat gewoon vooruit. Ja, inderdaad. Ja. Ja, het is een ideaal ding. En hij is dus wel begrensd tot 24 kilometer. Dus, maar bij het rek denk ik. En in een verzekeringsplaatsje erop te zetten. Dat wordt eigenlijk een helm erbij dan? Nee, hoeft er net. Dat hoeft niet. Nee. Oh nee? Nee. Dus het is geen fatbike. Maar weet je dat zeker, want je geen helm? Want ik dacht dat het bij van die... Nee, want wij hadden dus een verzekering, ik bellen. En het is hier bij Unive. En die hier erover op een gegeven moment... ze wisten eerst niet eens wat voor fiets het weer, om te verzekeren. Nee? Nee. Dus op een gegeven moment hij ze het hoofdkantoor bellen. Ja, toen kwamen ze er wel uit. Dus toen die tijd zijn ze, dus ik er moet wel een verzekeringsplaatsje op. Maar er hoeft geen helm. Dus zijn wanden. Ik denk dat je misschien uit te rusten, maar dat ken je heel net, want je hoeft niet uit te rusten, maar dat ding. Nee, zeker niet. Nee. En ja, als er straks van op een gegeven moment er is echt een hudde wien, dan hellen ze 24 kilometer hellen ze net. Ja, en bij dus het aquaduct helemaal naar Bopmieren, dat valt ik in. En dan gaat het dus 15 kilometer, meer hellen er net. En hoe lang kun je dan ongeveer hoeveel kilometer had er in zich? Nou, hij zei dus 50. Maar ja, het is ik afhankelijk van natuurlijk het waar en wat voor terrein. Dus, maar ja, goed, ik kan alles controleren wat op een gegeven moment erop zit. Dan zeggen ze van oké, nou is je bijna leeg of dan moet ik naar huis. Ja. Ik snap het. En dan komt natuurlijk de allerbelangrijkste vraag. Is het ook duur zo'n ding? Hij zit op 3400. Oh, dat is prijs, ja, dat is meer dan een gewone elektrische fiets. Ja. Nou ja, die hier ik al je voor. Die wie ik op 3400. Dus het maakt het net zo vol uit. Die zin valt wordt dan, nee, maar goed, dat zijn natuurlijk wel hele bedragen, toch? Ja, dat wel. Nou ja, goed. Als ze zelfs nou kerst betellen, ja. Ja. Je kan er net voor rennen, zeg maar steeds. Nee, zeker niet, nee. Nou, dat wie is een beetje. Ja, nou, best nog. Ik ben heel benieuwd. Ik denk van, nou ja, je ziet het net zo vaak, nee. Nee, inderdaad. Zou het nog een trend worden, denk je dan? Het aantal mensen op zo'n ding rumoriden? Nou, ik denk het wel. Want we waren dus in Drenthe met de camper. En daar stond dus naast huis. Er kwamen nog een vrouw aan fietsen. Zonder trapers. Ik denk, nou wat is dit? Dus even een praatje maken. Nou staat de wanden. Nou, ik zei, dat mag ik maar in. Dus de vrouw had ik al ingekocht. Jo vrouw? Ja. Oh. Dus dat weer een 2 dagen gelijk. Nou ja, dan kregen we een €400 korting. Ja, dan ben je spekkoper. Ja. Dus staat de wanden. Maar ik ben heel benieuwd, hoe zit je daarop dan? Ken we snel jouw rondje rijden net? Ja, maar een vriend. Oh, mag ik zelf rijden? Ja, maar zelf rijden. Dat meen je net. Dit is een dure fiets. Maar hoe maakt dat dan? Dan ben ik wel heel benieuwd, want dit is wel 60 man. Ik ga zelf naar een elektrische motor, maar ja, dat is natuurlijk wel heel hoor. Maar dat... Dus, nou, ik zou hem eerst op jou doen, een beetje voorzichtig. Nou, dan kies erop zitten en pakt even de hendel vast. Ja. En dan juist een liets gankje en de gieter. Ja, ik zit muziek. Ja, ik vond toen even meer eerder gloed, nee.
Nou, dat maakt het niks. Je houdt de microfoon bij? mee. Ik maak zo even een roet. Maar je even commentaar aan, hè? Ja? Zijn we nog hier? Nou ja, dat nog wel zo. Ja, even, nee, je moest even maar de gang aan, even maar de voet. Ja, en dan, ja. Ja. Ja, Ja, dat is wel wennen dan. dat is wel even wennen. Maar van tevoren moest even de zaak wat inschatten. Want deze dan kom ik bij een kruispunt, al weet ik het wat. Ja, nou, het is hartstikke makkelijk. Inderdaad. Dus hij is het nog zelf ervaren. Ja. Ik snap dat jullie wie zo binnen. Ja, inderdaad. Ja. Ja. Ja, En waar oké. komt het voor? Ik ga een YouTube-kanaal, de Frieske Vloggen. Oh, YouTube. Ik ben natuurlijk altijd op zoek naar je trends. Nou ja, de fatbike hebben we nog al, maar ik denk dat dit dan de volgende is. Ja, dit is de volgende. Ja. Aan alle jongeren denken op Sannie. Nou ja, dat is een beetje meer. Ja. Nou, joh, zei ze, weet je wat het weer met die fatbike natuurlijk? Het waren de meesten die hier naar snortscooters, maar toen moesten ze een helm op hebben. Ja. Toen zijn ze van, dan ga je op zo'n fatbike, dan hoef ik geen helm op te hebben. Ja. Maar dit is ik dus in wezen, dus de vrouw die had wat problemen met evenwicht. En eerst is ik samen op een groen, hè? Ja. Maar de voeten. Dus, en wat betreft het opstappen, dat gaat ook volle beter, want op een gegeven moment werd het gelijk ondersteund. En die oren die moest even vergangen, hè? Die oren, dus die elektrische fiets. En dan hier ze daar wat problemen mee. Ja. Dus, maar dit helemaal net. Nou, super. En, de Citgo Ultimate Electric, Ja. de gist. Ja. Nou, tegen dank voor jou dat je wat even uitlezen moet. Nou ja, misschien is dit een beetje reclame voor de volgende. Voor de Citgo, ik had geen idee, ik kenmerk je er net. Citgo had ik nog specifieke bijpassende tassen. Zo Ja, oké, maar die moest er wel bij kepen, hè? Die kreeg er net gratis bij. Dit is van Bike. Ja. Van Bike, van Bike. Een beetje Engels denk ik. Van Bike. Nou, tegen dank hè. Ja, nou, succes. Ja, dank u wel. Ja, op YouTube, de Frieske Vlogger. De Frieske Vlogger. Ja, maar op zit je dat van YouTube. Nou, de nice trend jongens op het fietsgebied. Of ja, het is eigenlijk een fiets hè. Nee. Het is het beste van een brom en het beste van een fiets. De Citgo. Sorry, ja? De chill ben ik wat lietser, hè? Ja, hij is wat lietser. Ja. Maar misschien ben je ook wat lietser of is dat net zo? Nee, de vrouw die is wel wat lietser. Dus, maar dit zal je dezelfde maat ban. Dus dat is wel, ja. Dat is mooi leeg bij de groen. Ja. Nou, super. Tegen dank. Moet je? Ja, nou, succes verder. De Citgo. Ja, dank u wel. Bedankt dat ik een stukje fietsen mocht. Ja, wie geen wat ervaring is.